strijd zijn van het Molukse volk voor een beter leven, vrij van onderdrukking en uitbuiting. Het verlangen naar vrijheid zal altijd blijven bestaan, omdat de uitbuiting door Jakarta door blijft gaan. Het is de heersende klasse in Jakarta die Molukse wateren heeft verkocht aan Chinese multinationals, waardoor Molukse vissers met lege handen komen te staan. Het is Jakarta die mijnvergunningen geeft aan internationale mijnbedrijven om in Buru goud te delven, om in Serra marmer te delven en in de wateren bij Tanimbar naar gas te boren. Terwijl de leefomgeving van onze mensen kapot wordt gemaakt en de mensen worden vergiftigd met kwik. Het is Jakarta die onze aardgronden verkoopt om plaats te maken voor palmolieplantages, voor palmolieproducenten. Het is Jakarta die in Serra Molukse stammen verjaagt om plaats te maken voor grote bedrijven. Voor Jakarta is winst belangrijker dan onze mensen. De leefomgeving van Molukkers wordt vernietigd. En bovendien zien ze helemaal niets terug van die miljoenen winsten die over de rug gemaakt van onze mensen. Daarom is de Molukken nog steeds een van de armste gebieden in Indonesië. Het geld dat aan Molukse grond en water wordt verdiend, vloeit niet terug naar onze mensen. Het onderwijs is zo slecht dat talentvolle en slimme Molukse jongeren zich niet goed verder kunnen scholen en gedwongen worden om goed onderwijs te zoeken in Jakarta. De gezondheidszorg is in Maluku zo slecht. Het is een van de slechtste in heel Indonesië. De zuigelingensterfte zo groot is in Indonesië. Het is het meest slechtste in Indonesië in Maluku. En ook het overlijden, omdat de gezondheidszorg, er is geen geld op. Er zijn niet genoeg artsen en er zijn niet genoeg gezondheidsprofessionals om die mensen te helpen. Dit is natuurlijk allemaal absurd. Dat er geen geld is voor ons onderwijs en voor onze gezondheidszorg, terwijl Jakarta miljoenen verdient aan de verkoop van vergunningen aan multinationals. Maar Molukkers worden niet alleen sociaal en economisch uitgebuit, maar ook politiek. Opkomen voor een beter leven en voor een vrijheid. Reageert Jakarta met keiharde onderdrukking. De activist Johan Peterisa werd opgepakt voor het laten zien van de vlag. De activist Simon Saidja werd opgepakt en is tijdens zijn gevangenis onder zoals onze strijdkreet zal er altijd een roep en een brandend verlangen zijn naar een vrij Molukken. Dit is hetzelfde systeem van Aceh en het is hetzelfde systeem van winst boven mensen dat zorgt voor uitbuiting en onderdrukking door heel Indonesië. En dan, wat kan je doen, vraag je jezelf af. Dat hoeft niet moeilijk te zijn. Er zijn hier een aantal organisaties die zich op een goede manier inzetten voor de strijd. Ze helpen politieke activisten in Maluku door voor die advocaatkosten te betalen, maar ook de gezinnen van gearresteerde activisten te ondersteunen. Sluit je aan of steun deze organisaties in hun werk voor een vrij Molukken, zoals Free Maluku Foundation, maar ook het PAK. Er gaat nu ook een collecte rond. Geef, dit is het moment dat je kan steunen, iets concreets kan doen. Praat met je familie in Maluku en vraag je af waarom armoedige omstandigheden vandaan komen. En je zal zien dat het er uiteindelijk aan ligt, de armoedige omstandigheden, de oorzaak is dat de winsten worden gemaakt in Jakarta. Dat is de oorzaak van de armoede, de vervuiling, de gebrek aan scholen, de slechte gezondheidszorg in Maluku. We moeten als eerst beseffen dat de strijd daar gevoerd moet worden en niet hier. Nederland staat niet aan ons, zoals onze strijdkreet dat ook aangeeft. Menna! Menna! Nog één keer, ik hoor jullie niet! Menna! Dankjewel! Dan geef ik nu het woord aan de Raki Ab van... Als rijksambtenaar, als oud-militair, met jullie delen. Maar dit is ook de stad waar ik als straatjongen ben opgegroeid. Trouwens, bij de ministeries heb ik tussen de generaties geen verandering. En het feit dat wij hier staan, 71 jaar, proclamatie, moet duidelijk zijn dat de overheid hier geen enkele commitment heeft voor de Molukkers, voor de Acehers of voor de Papua's. Het enige waar zij belang bij hebben is winst. Winst en nog meer winst. Wat kunnen we daar tegen doen?
Dit is mijn verhaal als jonge straatjongen. Afgelopen verkiezingen heb ik deelgenomen aan de Tweede Kamerverkiezingen. Met een mbo-diploma heb ik academici de waarheid in hun gezicht gegooid. Want hoe kan het dat progressieve Kamerleden van links tot rechts het hebben over Palestina, Mali en waar dan ook, als het gaat over vrede en recht, maar zwijgen over Maluku of West-Papua. Het probleem dat ze als eerst op de agenda hadden moeten vandaag hebben. En waar ons campagne op staat, op gefundeerd is, de successen in Pacific nu. Alle Pacific-eilandstaten die de onafhankelijkheidsbeweging van West-Papua agenderen. De Afrikaanse Unie, die nu samen met 79 andere landen een VN-vredesmissie naar Papua uitroepen. Dit jaar, waar ook de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken afgelopen november hun handtekening heeft ondergezet. Dit komt omdat wij elke dag de straat op gaan om de waarheid te vertellen en hen te laten reflecteren op hun grote woorden van vrede en recht en zodat zij niet kunnen wegduiken, maar vol ongemak worden geconfronteerd met hun morele verantwoordelijkheid. En dat is de verandering die wij hier in Den Haag elke dag laten voelen. Dat is de verandering die ik bij instituten zoals het Nationaal Archief, de Koninklijk Instituut voor Taalland en Volkenkunde of Milieudefensie, omdat zij praten over milieu, maar niet eens weten wat er gebeurt op werelds grootste tropische eiland, Nieuw-Guinea, mijn thuisland. Uitgemoord, 500.000 de afgelopen 59 jaar in de stilte van Den Haag. En dit is het verhaal waar Rutte bang voor is. Dit is het verhaal waar progressief links heeft gefaald. Maar zij gaan het niet brengen, want zij zijn schuldig aan die stilte. En daarvoor ben ik blij hier te zijn om solidair schouder aan schouder koloniaal Indonesië op hun plek te zetten. Met hun vriendjes hier in Den Haag, of in Amerika, of in Groot-Brittannië, die alleen maar één agenda hebben: winst. Papua! Papua! Merdeka!